namelijk heel veel gebeurd afgelopen weekend tijdens het Stadsfestival in Wageningen. Waarbij wij onze verjaardag gevierd hebben van de Weur. Zaterdag, gisteren, zijn we geopend om 12 uur. De burgemeester en Louise Fresco hebben gespeeched. En er was taart voor iedereen, een gezonde weurtaart. En er is begonnen met een hele lange krijtslinger van 500 meter door de stad te leggen. En dat was pas het begin. Want wij staan hier met z'n allen, omdat net al gezegd is, dat Wageningen. Wageningen is internationaal, misschien nog wel bekender dan nationaal. En dat is, die hele stad is dooraderd eigenlijk met de universiteit. Maar als je nu kijkt, dan kan ik haast wel zeggen dat de helft van onze stad, onze bewoners, iets met die Wageningen Universiteit van doen heeft. Wageningen als stad en als universiteit, als instelling, als onderzoeksinstelling zijn natuurlijk zo onlosmakelijk aan elkaar verbonden. De kleinschaligheid van de stad is zeker een factor. Het groene karakter ook. En het feit dat we heel erg ook in architectuur verweven zijn, dat maakt dat het niet te scheiden is. Op alle manieren zie je dat ook door deze stad heen sijpelen. Want ik ben een burgemeester van een stad met rond de 40.000 inwoners. En die is veel rijker door al die activiteiten van studenten dan menig andere gemeente van 40.000 inwoners. Her eyes looking like she is on the border. Very long sleep is gonna take her nowhere. She's gonna go and I think I know. Vervolgens was er een activiteit voor ouderen, er is een bol geweest voor ondernemers, er is een buitenfilm geweest, er zijn orkesten orkest gespeeld op de markt en kleine concertjes in gevelconcertrouteformaat. Dus op heel veel manieren hebben we geprobeerd verschillende doelgroepen in Wageningen te bereiken. And twisted my thoughts. Dit was een van onze laatste activiteiten tijdens deze potluck barbecue die georganiseerd is door Thuis, de woonkamer in Wageningen. Proberen we al die verbinding van het hele weekend weer samen te vatten. We willen graag samen met mensen het eten delen wat we hebben. Mensen nemen zelf eten mee, net zoals bij een potluck. En de gezelligheid, de muziek en de picknickkleedjes, die verzorgen wij. Ivanka. We planten de twijfel, hier langs het water. Haar vraagtekens krulden, ze woekerde wild, tot je wijsheid kon plukken uit haar spiegelbeeld. Ik vind het geweldig mooi gevonden en ik denk dat we samen met de Weur op zoek gaan om deze regels ergens een plek te geven waar je niet aan voorbij kan gaan. Ik dank je heel erg, ik vind het prachtig gedicht. En ik dank de Weur ook heel erg dat ze dat mee mogelijk hebben gemaakt. Dank jullie wel.